Hoe veilig is ons eten eigenlijk? Dat vragen steeds meer mensen zich af na alle schandalen. Eerst was er vleesverwerker Willy Celte in Os. Paardenvlees, dat werd verkocht als rundvlees. En toen Vion in Bokstol. Dat bedrijf verkocht normaal varkensvlees als biologisch vlees. Reden voor de Tweede Kamer om over die schandalen te debatteren. En onze verslaggever Raoul Carters die gaat dat debat volgen. Hij is in Den Haag. Ja, Raoul, waarom debatteert de Tweede Kamer daar nu over? Nou, Tom, je zegt het zelf al. Er zijn al zoveel voorbeelden van dingen die scheef lijken te zitten. Hè. Er wordt onderzoek naar gedaan, naar Celte wordt onderzoek gedaan bij Vion. Wat je zegt, hè, die biologische varkens die voor wat geen biologisch varken bleek te zijn. Afval, rommelen met houdbaarheidsdata, kortom. En ook in het buitenland bijvoorbeeld. Hè. Je ziet in Frankrijk een enorm groot paardenvleesschandaal. En de Kamer zegt, hoe is het eigenlijk gesteld? En we willen het er gewoon eventjes met de staatssecretaris erover hebben. Een debat dus. En ja, wat zou daar dan uit kunnen komen? Nou, we hadden natuurlijk vroeger de Keuringsdienst van Waren. Hè? Dat is nu de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit geworden. Maar die zeggen ook, we hebben de afgelopen jaren heel veel moeten bezuinigen. Misschien is dat een reden dat dus het aantal schandalen ook toeneemt. Doordat het toezicht gewoon minder is geworden. Nou, straks hebben we ook een gesprek met de staatssecretaris Sharon Dijksma. En dan ja, hopen wij te horen wat zij gaat doen om herhaling te voorkomen. Of misschien is het dan wel goed geregeld en kunnen we gerust gaan slapen. Later meer daarover. Mevrouw Carters, volgt het voor ons in Den Haag. Dankjewel.